mensen erop attent te maken dat het museum heel erg leuk is om naartoe te gaan. Dat het spannend kan zijn, dat het leerzaam kan zijn, dat het gewoon leuk is en gezellig is om hier naar dit museum te gaan. En het is ons gelukt, want we stonden eigenlijk in deze regio in alle kranten vermeld dat we deze actie dus hadden. Maar u bent de gelukkige en u heeft dus een nacht in dit museum gewonnen. U mag hier dus vannacht gaan slapen. Nu is het al bijna middernacht volgens mij. Het is 11:30, dus het schiet al op. En voordat ik een beetje ga uitleggen van wat er eigenlijk allemaal gaat gebeuren hier, wil ik eerst even nagaan of iedereen er is, of iedereen aanwezig is. Dus ik ga even namen opnoemen en dan kunt u even zeggen dat u er bent. Goed. Oké. Mevrouw de Vries. Mevrouw Jansen. Skeer.
wasmachines niet, strijkijzers niet, afwasmachines had je niet. En dat kun je op deze foto's wel zien. Foto's, schilderijen. Op het achterste schilderij zie je ook duidelijk dat de vrouwen bezig zijn in wasstoffen. Out.
weer een mandje vol met spulletjes van vroeger. Ik weet niet of u ooit wel eens gehoord heeft van Sunlight Zeep. Dit is Sunlight Zeep. Hier werd onder andere vroeger de was mee gedaan. Zoals ik net al zei, vroeger hadden de mensen geen wasmachine zoals wij dat nu kennen, maar moesten de mensen gewoon nog met de hand de was doen. In een was stoppen. En daar werd dus deze zeep voor gebruikt. Zachtjes laten doorkoken. Daarna
dan de radion niet in het hete water, maar maak er eerst een papje van met koud water. Bij deze methode altijd voordeken. Zoals jullie zien is het de vrouw die kookt. De man is denk ik een soort van koning. En de kinderen die lachen ook. Die zijn volgens mij alle drie aan het wachten van wat er op tafel komt. Heel ouderwets natuurlijk. En er staat ook een soort van voorwoord in dit boekje. Dus dat kan ik ook even voorlezen. Iedere week kunt u bij mij een gratis nieuw blad met recepten van de toonbank nemen. Dat was dus bij de slager. Voeg elk blad in dit omslag, dan bouwt u een receptenboek op dat iets bijzonders is. Dit blad maakt u ook wijzer over vlees en vleeswaren. Dat u uw man en uw kinderen menigmaal zullen roepen: "Tjonge jonge, wat lekker!" Er staat nog meer tekst in, maar ik heb even een heel klein stukje voorgelezen. Dus ja, vroeger ging dat natuurlijk heel anders als dat het nu is. Vroeger was koken echt voor de vrouw. Winnen van deze overnachting bij ons in het museum.
als het een succes is, dan zullen we het zeker nogmaals doen. Dan zullen we zeker weer een winactie uitschrijven om nog meer mensen de kans te geven om te overnachten hier in het museum. Ik zou zeggen, ga jullie allemaal maar omkleden en dan zie ik jullie strakjes allemaal terug.